Goed, als we ergens kunnen blijven slapen en het is hier, dan is het toch wel echt lekker land. De hele nacht onbeperkt spareribs, pizza en shawarma. Dus ik zou zeggen, we gaan het proberen. Goedenavond. Ik ben Erwin, dit is onze geluidsman Erwin, onze cameraman Geert-Jan. En we zijn bezig met een gastvrijheidsonderzoek in Odiliënberg. Dan willen we vragen of we hier mogen blijven slapen misschien. Nee, we mogen wel jullie hier eten, pizza en shawarma, maar mag niet slapen. Dat is nou heel erg jammer. Dan zoeken we nog even verder. Oké. Bedankt, tot ziens. Tot ziens. Nou, dan ga je dus nacht shawarma eten. Niks nou lekker lang. Het werd nu al langzaam koud, dus ik hoop dat we hier naar binnen kunnen en dat we toch een slaapplaats kunnen gaan vinden. We werden in ieder geval open gedaan. Goedenavond. Goedendag. Ik ben Erwin. Dit is Erwin, onze geluidsman. Geert-Jan, onze cameraman. We zijn bezig met een gastvrijheidsonderzoek in Odiliënberg. En dan willen we vragen, het is een beetje een lastige vraag, of we hier mogen blijven slapen vanavond. Nu vanavond? Vanavond, ja. Ik moet even mijn vrouw vragen, uiteraard. Kan ik me voorstellen dat je even moet overleggen? Ja. Een ogenblikje? Ja, verwacht even. Het is in ieder geval geen nee. Lallen, naar de deur als hier mogen blijven slapen. Nee. Hier mogen blijven slapen. Daar? Nee, dat ken ik. Oh ja! Wat is dit? Zo'n normale verhaal. Nou, mij kwamen ze ook wel bekend voor. Erg jammer dit. Nou, een slaapplaats vind je in Odiliënberg, dat is nog helemaal niet zo makkelijk. We zijn intussen honds kapot en we hebben de hoop ook wiet opgegeven. Is nog maar één adres, hoeveel denk je dat we nog kunnen slagen? Hoe laten ze zich altijd binnen? Nou, op hoop van zeggen. Tja, of er iemand toe is. Wat er het hopen zit, de laatste kans die we hebben. Zo beter is niks. Goedenavond. Goedenavond. Ik ben Erwin. Dit is Erwin, onze geluidsman. Geert-Jan, onze cameraman. En we maken een programma over de gastvrijheid in Odiliënberg. En we hebben weer een lastige vraag voor u. Mogen we hier blijven slapen? Dat is het eigenlijk onze laatste hoop. Daar kan ik je eigenlijk niet gek op antwoorden, moet je even overleggen. Dat is goed, dan wachten we wel Kom even. even binnen. Zo wachten we even. Hier zitten 3 heren aan de deur. Ja, een Erwin, een Dorne Erwin en een Geert-Jan. En die zien de gastvrijheid daar in het onderzoeken. Maar ik weet niet wat precies wat de bedoeling is. Wat is de bedoeling precies? De vraag is of we hier vanavond mogen blijven slapen. We zijn al de hele dag op show in dit mooie dorp. En we testen overal de gastvrijheid. En we zoeken voor het laatste nog een plaats om te slapen. En dat mag allemaal niets kosten natuurlijk. Dus het gaat? Geert, ja. Nou, dat is heel fijn. Eindelijk! Kunnen we het briefje aanbieden? Ja, lekker. Dat is wel een testje als ik wel als dat gaat. Goedenavond. Dankjewel. Lekker. Ik koek je erbij. Dit is gasvrij. Via gewoon nu naar de kapel. Misschien wat gebed gewoon met erbij of wordt geleverd eerst naar de kamer. Ja, op zich denk ik wel dat we veel even met een kapel gaan. Nee, vind ik nog net, ja. Oké, dan Als dat mogen doen, dat je. ja, goed. Thank you.
Gaat je liever met de lift of met de trap? Oké, met de lift gaan, dat is... Ja? Ja, dat is goed. Echte lift. Ja. Dat wordt gezellig. Ik heb dat maar de instrumentatie binnenkrijgen. Dat is zo, hè? Hoeveel kilo mogen erin? 400. 300. Boeken en hij. Hey, En je mogen verslapen. is dit een slaapkamer? Nou, Hey. Dit is super. een lekker stukje chocolade. Wie laat is morgen vroeg het réveillon voor ons? 6 uur, half 7. Oké. Dat moeten we wel kunnen redden. Dat gaan we proberen, ja. Ja. Nu zitten we hier s'avonds in dit klooster. Maar die zusters die zijn s'avonds al mee bezig. Ik heb geen idee. Eens kijken met Het is een stille avond. Zo eens kijken met die allemaal in de kassa. Stiekem, eens kijken. Dat is niet veel. Die zitten s'avonds in de restaurant. Ik denk dat 4 ons al over de ogen krijgen. Zuster, draait hier nog even aan het pleitje. Welterusten, heren. Dat was de zuster. Eigenlijk hebben we dan 3 vrijgezelle mannen. Een hoes vol vrijgezelle vrouwen. Hé, Geert-Jan, Ja. dat is ook een beer in bed. Ja. Laat rusten. Wakey wakey! Nou, dat is het. Kwart over 6. Nou, gasvrij zijn ze wel, maar qua uren slaap is het helemaal niks. Nou, intussen is het dus weer morgen. We zijn opgestaan, maar om 6 uur begint de dienst om bij de zusters. En het is nu 6:30. Dus we zijn iets te laat en ik denk dat we even moeten gaan kijken of we mogen aanschuiven. Want het is niet zo netjes wie we het afgesproken hebben. Maar wel grappig. We staan nu voor de kapel. We zijn iets te laat. Maar goed, we gaan toch proberen of we nog met mogen doen. We hebben een geweldige, maar korte nacht gehad. We hebben lekker ontbeten. Dus we kunnen weer met goede moed en volle kracht kunnen we weer op paard gaan. Tot ziens. Ja. Hartstikke bedankt, hè. Ja, heel graag gedaan. Tot nog eens. En nog een goede dag, hè. Terug ook. Beste, hè. Hoi. Hoi. Het was super, we hebben lekker geslapen. Dus de zusters in Odiliënberg die zijn zeker gastvrij. Nou, ons 2 dagen in Odiliënberg die zitten erop. Tijd om de Einstein erop te maken. Dat doen we altijd door middel van ons plaketten. We hebben 3 plakettes klaarstaan. Dat is de zwarte plaketten, dat is als het helemaal bagger was en dat die nemens gasvrij was. De zilveren plaketten, voor als het la gasvrij was. En de gouden plaketten, dan was het allemaal tip-top in orde. Het ging niet allemaal altijd even makkelijk hier in Berg. Maar goed, uiteindelijk hebben we gekregen wat we willen en eigenlijk ook wel dankzij die leefzustertjes op het klooster. Dat heeft ons ook door besloten om in ieder geval de zwarte plaketten niet goed te rekenen. Dat hebben ze al verdiend in Berg. De zilveren doen we ook niet. Berg krijgt de echte gouden plaketten, want ze zijn wel heel gasvrij hier, toch wel hoor. Normaal gesproken overhandigen we de pakketten aan de burgemeester zelf van die gemeente. Maar die had geen tijd voor ons, die vond het niet belangrijk genoeg. Dus we hebben ons geen nieuws in laten vallen. We staan nu
op een super geheime locatie in Odiliënberg. En ik denk dat niemand weet hoe dat is. En daar gaan we de plaketten nu achterlaten voor dit schone deur. Als je weet hoe dat die plaketten hangt, breng ze ons dan zo snel mogelijk en geef van ons een lekker glaasje bier. Groetjes en tot het volgende deur. Hoi!